Maar elke microgolf heeft licht van beneden. Ja? Ja. Van die... Ja, ook maar Ja, maar misschien dat we wel kunnen maken van het feit dat die microgolf open is en de historie dan. Ja. Vandaag gaan we plasma maken. Dat klinkt nogal exotisch, maar eigenlijk plasma is dat zo speciaal niet. Dat is gewoon geïoniseerd gas. Perfect. Oké. En dat is plasma. Is er iemand aan het timen? Stop. Ja, het is maar uit. Stop, stop, stop. Licht aan. Is er iemand aan het timen? Staat erop, hè. 13. Ja, Ja, stop. Opnieuw. Ja. Bij de volgende proef gaan we een kapotte gloeilamp en een bekertje water laten in de microgolf gewoon zetten. En nu hebben we straal. Kijk eens aan. Het is prachtig, hè? Precies zo'n vuurtoren. Check. En hoeveel zitten wij al? Bij 20 seconden ga ik hem toch stilleggen. Kijk. Oh, dat heeft zo wat hetzelfde gewoon, hè. Dit is gewoon betere geleiding. Hier. Met die melk. Ah, kijk, dit is echt een mooie. Ja, je mag uitgaan. Wacht. Dat is eigenlijk ook plasma. Plasmavorming dat je ziet. Ja, eruit. Wacht, opnieuw. Nu gaan we de liedje in de microfoon steken. En zie je wel zeker. We weten eigenlijk niet wat ik er iets aan kan doen. Oké. Een box kunnen er ook in, of? Nee, dat hoor je allemaal niet van. Liedje onder de maatkolf. Als we plasma krijgen, vangen we het dan toch op. Stop. Licht aan. Mag ik het ook nu? Ja. Wacht, hè. Ja. Even een brandend liedje. Stoppen dat dat niet te warm is. Liedje dan. Jawel. Stak je het licht? Oké, we krijgen dus geen plasma als we die liedje in de microfoon steken. Alleen maar
beetje rommel. Doe maar een Proef dit, minuutje. Maxime. Is dat lekker, warm biertje? Ja. Cool. Schrik een coalitie. Yeah. Dan warm. Ja, maak er voor mij ook maar één klaar. Kijk, nu moeten, vind ik, de non-bepaalde editie doen. Ik trek hem nu gewoon op. Ja, we zijn niet met plasma bezig.